Iedere maandagmorgen hebben we een groep vrijwilligers van meestal ongeveer 16 mensen die alles gaan schoonmaken, repareren wat weer stuk is in de sporthal en de kleedkamers weer helemaal schoonmaken. De kantine weer up-to-date maken, zodat weer de hele week met gewoon dagelijks onderhoud de zaak gedaan kan worden. En wat doe je hem op zijn mond? Doe die arm even van mijn schouder, mijn rug niet doen. Doet hij zeer? Ja. Nou, ik mag graag hem om mijn hals. Schoonmaken. Ja, je mag graag een knuffelie. Ja, Knuffeltje. maar mijn vriend. Nou, maar... Schoonmaken. Zorg dat alles weer netjes is. Alle voorkomende werkzaamheden. Alles weer netjes. Speelgoed opruimen. Alles Kleedjes kloppen. Onszelf opruimen, dat doen we niet. Flauwekul. Gewoon schoonmaken. Komt het allemaal in en in de loop van de jaren heeft gewoon iedereen zijn eigen weg daarin gevonden. En joh, hebben wel het minste puntje van iedereen zeker? Ja. Maar ik had kreeg de oernaam van een vrouw, die had nog wel een baan gekregen. En dan moet ik het doen. Ben ik het los. Maar waarom hebben ze naar jou uitzacht? Heel straf. Nee. Oh, toch iemand het doen. Ja. En we wisselen misschien wel eens een keer. Hoop je. Maar we even nog praten. Ja. Ik weet het net. Ons ging gewoon trouw. Ja, ik vind het wel leuk. Dit net, maar het je weer wezen is wel leuk. Ja. Dit hier erbij. Ietsje dat de wc's, ja. Ja. Ja, die was nog een voor, maar die had een nieuwe baan gekregen, dus die is, nou ja, dan mag we het weer op een andere manier invullen. Ja. Toen moest ietsje. Toen moest ietsje, ja. Nou ja, dan haalt zijn we, dan wissel je het wel even een keer aan en het zijn volgende week dit bijvoorbeeld en dan doe ik de wc's en Marini dan een keer wisselen. Dus ja, dan moet ze dat net al. Ja, ja, absoluut. Ja, maar dan kan dat helpen, hè? Daar ben je wel voor. Nee, Ik ga vanaf mijn jeugd altijd al korfbald. Ik heb 50 jaar korfbald. Ik 50 jaar. Vanaf mijn 18e. Ik korfbal nog. Nog? Ja, Hoe ben je? 68. Dan ben ik eens maar op de hand, net. Nou, zolang we nog wat doen kunnen, dan is het best. En we hadden er 26 jaar in verder verdwennen, dan ben ik altijd heen weer in hierheen. Altijd hier trouw blijven. Hele hechte groep. Goeie. Wat ben je man van? Ben ik opzetten. Mag ik het hier eerst nooit komen? Nou ja, een pet op dat kilt. Nee, maar je bent er net op vragen, hè? Nee, dat snap ik. Dan kan ik wel even helpen, je mag er gewoon wel om. Ja, wij was gewoon al, ja. Maar kan je eens uitlezen wat is nou krijgt de bedoeling? Zie maar in de hoer, het is er weer niet van. Dat is heel simpel hoe het gebeurt. Dat is net zo moeilijk toch? Nee, dat lees je wel helder uit. Oh ja, als je opluistert, dan is het een keer gebeurd met de wagen. Ja. En een keer tevreden waren. Ja. Dat is zo simpel juist. En dan gewoon door het meest maken en een touwbroek. Ze zijn wat al geweest, hè? Nou ja, daarvoor ben je jongen, denk je zo. En dan mij bijna ik zei, dit ben ik bij, mijn grote baan. Pubers. Mijn pubers. Nu ben ik weer wat eigen geweest. Hè. Zo. En dat ik, ja, je kid wordt er allemaal.
Maar je bent gek met Kai? Nou, ik ben aan het kijken, maar ik doe mijn werk. Ik doe mijn baas, dan merk ik niet. Heb je er een assistent bij? Ja, een boerman. Aha. Man, die moet je dat kleren, dat wordt een zuur. Als ze gewoon assisteren tegen me, dan helpen wij. Piet Peterson. Ben je mooi kleermoes een putsie? Dat is hartstikke mooi. Ik heb een werk met een bakje soep en ja, dan ben je boorman weg. Dan helpen we even, no? Ja? Ja. Een beetje tot de weide draven. Ja. Ben je maar net zo lang op de wereld, hè? Dan moet je er altijd helpen.